Een optelsom van inschattingsfouten is de oorzaak van de uit de hand gelopen ontploffing van de Middensluis in Terneuzen. In de voorbereiding is bijvoorbeeld gerekend met een bepaalde formule die eigenlijk helemaal niet van toepassing is op het werk hier in Terneuzen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Nieuw wapen, politie moet vooral afschrikken. En Hoek maakt zich klaar voor de wedstrijd van het jaar. Goedenavond. Bij de sloop van de Middensluis in Terneuzen zijn te veel explosieven gebruikt. Dat blijkt uit het onderzoek dat is uitgevoerd naar de uit de hand gelopen ontploffing in maart. Die plof zou eigenlijk geluidloos verlopen, maar dat was niet het geval. Met 200 schademeldingen als gevolg. De westelijke kadewand van de Middensluis werd op 23 maart met explosieven opgeblazen. Wat een klein plofje zou moeten zijn, werd een harde knal. De Vlaams-Nederlandse Scheldecommissie Terneuzen komt nu met een rapport over wat er is misgegaan. In de voorbereiding is bijvoorbeeld gerekend met een bepaalde formule die eigenlijk helemaal niet van toepassing is op het werk hier in Terneuzen. En dat houdt niet voldoende rekening met de ondergrond hier in Terneuzen. En als je kijkt naar de veiligheid, er is bijvoorbeeld een afdekmateriaal gebruikt over die wand, die niet krachtig genoeg was om uitstoot van materiaal tegen te houden. De kadewand is zo goed als afgebroken, maar er ligt er nog één. En die moet straks ook worden ontploft voordat die kan worden afgebroken. Maar met de plof van afgelopen maart in het achterhoofd wordt dit straks heel anders aangepakt. Een nieuw plan is in de maak. Maar opmerkelijk, er wordt wel weer gebruik gemaakt van explosieven. De alternatieven kosten heel veel tijd en maken heel veel herrie. Het levert heel veel overlast en dat is geen goed alternatief. Maar dit heeft de vorige keer ook overlast gebracht. Dit heeft overlast gebracht en dat is wat we betreuren. En dat hebben we altijd vanaf het begin gezegd. Daar nemen we verantwoordelijkheid voor. Maar dat betekent wel dat we ervan geleerd hebben en dat we niet nog een keer op deze manier gaan doen. Wanneer de tweede ontploffing precies plaatsvindt, is nog niet bekend. Aan het eind van dit jaar hebben alle Zeeuwse agenten op straat een stroomstootwapen, oftewel een taser. De eerste ervaringen met het wapen, dat qua uiterlijk nog het meeste weg heeft van een grote niet-machine, zijn positief. Politie, met aangehouden, meewerken gebruik stroom. Let op, stroom. Kijk op je borst. Alle agenten worden de komende maanden getraind in het omgaan met het wapen. In het eerste halfjaar bleek dreigen met het stroomstootwapen voldoende. Het is pas de laatste weken voor het eerst echt gebruikt in Zeeland. Het grote voordeel van het stroomstootwapen is dat we hem op veilige afstand kunnen gebruiken. Dat betekent dat we op ruim 7,5 meter het stroomstootwapen in kunnen zetten. Het andere grote voordeel is dat het een groot deescalerend effect heeft. Volgens de cijfers die we nu hebben is dat ruim 3/4 van de gevallen. Dat betekent dat we het stroomstootwapen inzetten zonder dat we daadwerkelijk een schot hoeven te maken. En een derde voordeel is dat het minimaal letsel geeft met een hoge effectiviteit. Dat betekent dat we als we het stroomstootwapen hebben ingezet, de effectiviteit groot is, maar ook in gevallen wanneer iemand bijvoorbeeld gesnoven of gedronken heeft, het wapen effectief is. En dat is misschien niet het geval wanneer we andere geweldsmiddelen inzetten. Eigenlijk is het veiliger voor verdachten, maar ook voor agenten. Ja, ik denk dat je dat heel goed zegt zo. Het is veiliger vooral voor de verdachte en ook voor de collega die hem inzet. En uiteindelijk winnen we dat samenleving dan met z'n geheel mee natuurlijk. Iemand die beschoten wordt met een stroomstootwapen krijgt een flinke elektrische schok. Eigenlijk vindt er een onvrijwillige spiercontractie plaats. En dat betekent dat je spieren verstampen, of verstijven of verkrampen. En het gevolg daarvan is eigenlijk dat je, als je staat, in onbalans komt en waarschijnlijk zult vallen. Als je ergens zit of ligt, dat je niet meer kan bewegen. Gebruik stroom. Wil je stroom? Kijk naar je borst. Jij bent wijkagent in Goes. In welke situaties denk je een stroomstootwapen nodig te hebben? Je hebt natuurlijk situaties wat je in kan denken met bijvoorbeeld mensen die met een mes rondlopen, die dat misschien willen gebruiken. Daarvoor hadden we pepperspray of in het uiteindelijke geval het vuurwapen. En nu kunnen we met minder letsel, dus zonder het vuurwapen te gebruiken, deze personen eigenlijk uitschakelen en onder controle krijgen. Nee, je hebt 2 pijltjes in uw lichaam. Ja, die ga ik zo dadelijk verwijderen. Dat kan even pijn doen. Begin met het pijltje in uw been. Komt-ie.
Ik denk wel dat het een goede aanvulling is op onze uitrusting. En dat we daar goed mee kunnen gaan werken. Het heeft al heel vaak een afschrikkende werking. Als je de stroomboog laat zien, dan knettert het al. En dan denken sommige mensen al heel vaak van ja, dan kies ik eieren voor mijn geld. Ja, dat is één geluid, hè? Ja, dat is een vervelend geluidje, ja. Eind dit jaar moeten alle Zeeuwse agenten getraind zijn in het gebruik van het wapen. Doordat veel leraren ziek thuis zitten door de griep en corona, moeten op verschillende basisscholen hele klassen noodgedwongen thuis blijven. Door het personeelstekort zijn er niet voldoende vervangers beschikbaar om de lessen over te nemen. Scholen zoeken creatieve oplossingen om de problemen op te lossen. Zo wordt er gekeken naar muziek- en gymdocenten, maar ook ouders met een PABO-diploma zijn gevraagd bij te springen. Als uiterste redmiddel wordt ook gekeken naar een 4-daagse schoolweek. En om het personeelstekort in de horeca op te lossen, kijken Zeeuwse ondernemers nu naar Oostenrijk. De sector denkt goede zaken te kunnen doen met het wintersportland, omdat het hoogseizoen daar bijna naadloos aansluit op het drukke seizoen hier, waardoor personeel makkelijker uitgewisseld kan worden. Een vertegenwoordiging van de Zeeuwse horeca gaat begin november naar Oostenrijk om zich te presenteren op een banenmarkt en eventueel afspraken te maken over uitwisseling van horecastudenten met scholen. De hoop is dat komende zomer de eerste Oostenrijkers hier aan het werk kunnen. Het mes dat dit weekend is gevonden in een vijver in de wijk Douwendalen in Middelburg is vermoedelijk gebruikt bij de dodelijke steekpartij, waarbij vorige maand de 20-jarige Reinier Lavijst om het leven kwam. Het mes is niet toevallig gevonden, maar na een gerichte zoekactie. De steekpartij vond plaats tijdens het Kick-Off Festival op het Bellamy Park in Vlissingen. Een uur na de steekpartij werd een 17-jarige Middelburger als verdachte aangehouden. Hij zit sindsdien vast. En de vlag bij het Lodewijk College in Terneuzen is vandaag half stok gehangen vanwege het overlijden van de naamgever van de school, astronaut Lodewijk van den Berg. Hij overleed zondag in de Verenigde Staten, waar hij al ruim 50 jaar woonde. De uit Sluiskil afkomstige ruimtevader was de eerste Nederlands geboren astronaut in de ruimte. Hoewel hij officieel Amerikaan is, voelde Van den Berg zich nog sterk verbonden met zijn geboortestreek. Zo nam hij tijdens de ruimtereis een Zeeuwse vlag mee en kwam hij hier nog geregeld op bezoek. Lodewijk van den Berg is 90 jaar oud geworden. Voor het eerst in 3 jaar speelt een Zeeuwse club weer een wedstrijd tegen een voetbalclub uit de eredivisie. Hoek neemt het vanavond in de eerste ronde van de KNVB-beker op tegen Heerenveen, de huidige nummer 8. De wedstrijd begint vanavond om 8 uur, maar verslaggever Tom Druppers is voor ons al in Hoek. Ja, Tom, is dit nou de wedstrijd van het jaar voor de club? Ja, dit zijn natuurlijk de krenten in de pap voor een club als Hoek. Want zo vaak komt het niet voor dat er een betaald voetbalclub op bezoek komt in Zeeland. De afgelopen 10 jaar speelde Hoek tegen Feyenoord, Heracles Almelo en PEC Zwolle. En ja, dat zijn gewoon hartstikke mooie affiches. En vanavond wacht dus de confrontatie met eredivisionist Heerenveen. Ja, ze horen het misschien niet graag in Hoek, maar het is en blijft natuurlijk wel een amateurclub. Maken ze kans tegen die profclub uit Friesland? Ja, Heerenveen is de nummer 8 van de Eredivisie. Dat is het hoogste voetbalniveau in Nederland. Dus dat wordt natuurlijk een lastig verhaal. Scoren, dat zal heel erg mooi zijn voor de Zeeuws-Vlamingen. Dat lukte voor het laatst in 2017, toen Heracles Almelo hier op bezoek kwam. En Niek van Sprundel was toen trefzeker voor Hoek. Terwijl Fabian Wilson nu bijna op schoot gaat zitten bij John Stegeman. Ja. Een slechte terugspel wel. Ja, en dan komt het erin. Niek van Sprundel, ja zeker. Een hele slechte terugspeelbal van Heracles. En dan gaat Niek van Sprundel die vieren, maar hij gaat de bal pakken, want hij wil door en hij wil 2-2 maken. Op dat moment was ik eigenlijk meer bezig met die bal zo vlug mogelijk pakken en terug te gaan naar de middenlijn. En vergat ik bijna te juichen, zeg maar. Dus je hebt er niet echt van genoten? Ja, ik heb er wel van genoten natuurlijk. En zeker achteraf. Ik liep nog wel even naar het uitvak, dat weet ik nog wel. Maar ja, zeker wel. Maar op dat moment ben je zo met je wedstrijd bezig dat je sommige dingen misschien achteraf iets anders had gedaan. Dat zou kunnen, maar zeker nog altijd blij mee. Niek van Sprundel maakte heel veel doelpunten in zijn carrière. De goal tegen Heracles Almelo kreeg later nog meer waarde voor de spits, die kort daarna stopte met voetballen. Het was sowieso al een van de bijzonderste, denk ik, dat ik gemaakt had. Maar zeker achteraf, omdat dat eigenlijk de laatste was dat ik echt fit was als voetballer. Dat ik gemaakt heb op een niveau waar ik op wilde spelen. Dus wat dat betreft was die zeker bijzonder, ja. Nu verdient Van Sprundel de kost met het zetten van badkamers. Hij is benieuwd hoeveel tegenstand Hoek vanavond kan bieden aan Heerenveen. En hij hoopt dat Hoek een doelpunt maakt. Als je het een record mag noemen, dan zijn records er om te verbreken. En natuurlijk hoop ik dat voor Hoek. Want als ze scoren is het een feit dat ze het gewoon goed doen. En ja, goed, we zullen het zien, hè. Ja, Tom, niet winnen, maar scoren lijkt dus het hoofddoel. Wordt er eigenlijk veel publiek verwacht vanavond?
Ja, er wordt erg veel publiek verwacht. Het tellen van het aantal, aantal verkochte kaarten staat op dit moment op 2200. Er worden aan de deur ook nog een aantal kaarten verkocht. Dus er kunnen nog denk ik 300-400 mensen komen. En de aftrap is vanavond om 8 uur, dus kom op tijd zou ik zeggen. Tom vanuit Hoek, dankjewel. En de wedstrijd is overigens ook bij ons live te volgen via de radio. Die extra uitzending begint vanavond om 7 uur en duurt uiteraard tot na het einde van de wedstrijd. Het starten van morgen met mist, dat was lastig voor het verkeer, maar niet voor fotografen zoals hier boven Hulst. Later trok de mist weg en eiste de zon de hoofdrol op. Met weinig wind en 17 graden was het een prima herfstdag. Morgen is het wederom vooral zonnig met maximaal 16 graden en dit blijft de rest van de week ook zo, met op donderdag mogelijk zelfs 20 graden. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu voor vandaag. Vanavond om 7 uur dus live de voetbalwedstrijd via de radio tussen Hoek en Heerenveen. En voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk ook terecht op onze site of in de app. Voor nu nog een fijne avond.